Ze, wat vind je hier? Oh ja, nog? Luister. Dat is mal. Check dat zo. 1, 2, 3. Oh boy. Hoeveel jij gebeten? Hoeveel jij gebeten? We zijn all in. 1, 2, 3. Ik zweer je, je kan maar checken. Zet mij zo. Kijk eens zo, zet daar. Dus als je dan. Mag je? Kijk, het in die bord. Ik heb die boord geslaan. Je zit klaar in die bord in hand. Ik heb die boord geslaan. Kom on. Ik zit klaar. Ik heb niet geliefd. Nee, niet geliefd. 3. Als je die bord trekt, luister, right? Maar je moet ook 3. 1, 2, 3. Ik zweer je, kan maar checken.